Hallo allemaal, welkom bij Paper Craft Mix. Ik ben het Brigitta en je kijkt naar mijn Craft Mix video. Vandaag heb ik een haul voor jullie. Ik heb wat kleine dingetjes besteld op Temu. En ik ben bij een hele leuke nieuwe knutselwinkel geweest in Breda, Freubelle. Daarover later meer, maar ook daar heb ik superleuke spulletjes gevonden die ik jullie graag wil laten zien. Natuurlijk bezocht ik ook de Action weer deze week. Niet voor knutselspullen, maar voor wat andere dingen die ik wel hier graag op mijn knutselkamer wil gebruiken. Want daar heb ik dit weekend lekker huisgehouden, zo gezegd. En ik heb mijn hele kamer uitgezocht, gedeklutterd, heel veel dingetjes weggegeven aan mijn buurmeisjes die heel graag knutselen. En ja, het is weer super opgeruimd. En ik heb nog wat kleine dingetjes voor die kamer ook gekocht. Maar het allereerste wat ik jullie wil laten zien, en dat staat hier al even in beeld, zijn visitekaartjes. En later in de video zal ik jullie meer vertellen over waarom ik deze onder andere heb laten maken. Dit zijn visitekaartjes die je kunt bestellen bij Vistaprint. Ik denk dat dat jullie allemaal wel bekend is. Daar kun je zelf de kaartjes laten maken. Zelf helemaal indelen en ja, een ontwerpje maken. En dan laten afdrukken. En ik dacht, laat ik dat nu eens doen. En later vertel ik waarom ik ze onder andere eindelijk heb laten maken. Ik zat er al wat langer mee in mijn hoofd, maar nooit gedaan. En nu dacht ik, het wordt tijd. En ja, ik vind ze super leuk. Natuurlijk in mijn lievelingskleur roze met een gezellig stipje. En mijn YouTube en Instagram handle erop en mijn privé e-mail. Zodat mensen me altijd kunnen bereiken mochten ze vragen hebben of iets willen weten. Dus ja, en ja, ik kon het niet laten. Ik vond hem zo leuk. Deze marmeren visitekaarthouder kocht ik erbij. Zodat ik ze hier mooi weg kan zetten. Dus ja, dat was het eerste wat ik jullie deze week wilde laten zien. Gaan we verder met de spulletjes die ik op Temu heb gekocht. En het allerbelangrijkste, dat was eigenlijk waarom ik op Temu ben gaan kijken, zijn nieuwe lijmflesjes. Ik heb er nog maar één, deze. En die begint echt versleten te raken. Hij gaat steeds moeilijker, hou je het naaldje mooi open. Dus ik dacht, laat ik even alvast een voorraadje bestellen. En die kost op Temu echt heel weinig geld. En dan heb je er 5. En er zit ook dus het dopje bij voor over het naaldje. Dus dat is deze. Lijmflesjes. En dan kocht ik ook nog voor de kerst, voor kerstcadeautjes, et cetera, deze plastic zakjes. Ik had wel weer niet goed opgelet, want ik dacht dat het gewoon kleine waren. En deze zijn dus best wel groot, waar je dus een klein flesje in kunt doen. Dus nou ja, ik ga ze zeker wel gebruiken. Ze zijn super leuk. Kijk hoe lief. Rood met allemaal sneerpopjes. Altijd bruikbaar natuurlijk voor de kerstcadeaus. En de verpakkingen die zijn echt ja, gewoon niet zo duur op Temu. Daar word je wel vrolijk van. Dan kocht ik ook nog voor kerst deze super schattige pennenset. Jullie zien er al dat er 2 uit zijn. Die heb ik al in een cadeautje voor de kerst gestopt. En dat gaan jullie later in een aparte video zien. Die ga ik nog opnemen. Dat is voor een Happy Meal voor 2 vriendinnen van me. Maar hoe leuk zijn deze? Ik ga ze er even uithalen om te laten zien. Gewoon simpele pennen, maar lekker vrolijk. Met allemaal kerstprintjes. Dit is de eerste. Merry Christmas. Met wit, met een leuk boompje erop. Dan hebben we hier de gele Merry Christmas. Met Rudolph. De Red-Nosed Reindeer. De blauwe staat een super schattig hertje op. Hoe cute, echt zo schattig. En de groene met de kerstboom. Zal ik even kijken hoe ze schrijven, of wat voor kleur ze zijn. Ik heb geen idee namelijk. Maar dat weten we zo. Oh, er zit een beschermdopje op zelfs. Oh, het is eigenlijk zonde als ik die eraf moet halen, maar dat ga ik toch doen. Nou. Die krijg ik niet eens af. Wacht even, misschien is er één bij waar het nog niet... Nee, die zitten we allemaal nog op. Even kijken. Ja, oh, het is gewoon, het is niet echt een dopje. Kijk, schrijft hij nu al? Ja, kijk. Ze schrijven dus zwart. Om even te weten. Super lief en ik dacht, ja, leuk dus om ook weer bij de kerst Happy Meals of Swaps te stoppen. Nu heb ik geen swap dit jaar en ik ga er ook niet aan beginnen, want ik heb er gewoon geen tijd voor. Met allerlei andere dingen die nog gepland staan. Maar ja, ik bewaar ze gewoon en er komen vast nog wel swaps in de toekomst aan. Voor de kerst waar ik deze voor kan gebruiken. Misschien wel volgend jaar zomer. Christmas in July zou ook leuk zijn.
En er zaten er dus 6 in. Hè? Ik heb er al 2 in gebruik. Superleuk. Dan ook nog voor de kerst. Flatbacks of cabochons, zoals ze zo mooi noemen. Ik ga ook even aan jullie laten zien. Van pepkoekmannetjes. En ik vond ze zo schattig. Kijk hoe lief dat ze zijn. Kijk hoe cute. Lief hè? Dus die kun je op je kerstprojectjes gebruiken. In het midden van een strik of zo. Of gewoon als embellishment. Maar wat je ook kan doen is zo'n haakje aan de achterkant plakken. Een bail, zoals ze dat zo mooi noemen in het Engels. Zodat je er een hangertje van maakt. En dan kun je ze ook leuk aan charms of aan kettingjes of iets dergelijks hangen. Super lief. En volgens mij kreeg je er, als ik het goed zie, 10 in deze verpakking. Ja, je krijgt er 10 in. En ik zal de linkjes hieronder in de omschrijvingsbox plaatsen. Mits het nog verkrijgbaar is. Want dat weet je nooit zeker bij Temu. Dan komt het vaak alweer terug in stok. Maar ja, het kan zomaar even op zijn. Wat ik ook nog kocht is deze. Dat is gewoon een hele simpele telefoonhouder die ik wilde hebben. Als ik bijvoorbeeld iets op Pinterest heb gepint en dat wil ik gebruiken als voorbeeld. Dan kan ik mijn telefoon hier inzetten en ja, dan staat het recht voor me. Nog geen euro, dus ja. Kleinigheidje, maar ik dacht super handig eigenlijk. Dan had ik verder nog van het metaal balletjeskettingen en clasps, zoals ze die zo mooi noemen. Die had ik 2. Ik heb namelijk ooit metalen gekleurde jumpringen gekocht. Die rondjes die je gebruikt voor kettingjes of charms, etc. Maar daar had ik helemaal geen gekleurde kettingjes bij. Of van deze. Ik dacht, nou, die moet ik ook nog eventjes erbij hebben. Dan heb ik tenminste een compleet setje. En dan kan ik er ook werkelijk iets mee maken. En een hele tijd geleden kocht ik bij KS Craft die vintage hotel keys stanzen. Daar heb ik tot nu toe alleen nog maar kerst hotelkeys van gemaakt, maar die zijn natuurlijk super leuk in zomerthema of in lente, straks Pasen en dan met die gekleurde hangers eraan in plaats van zilver. Dan kon ik het ook niet laten om natuurlijk stanzensets te kopen, maar 2. De eerste is deze, dit zijn gewoon herfstblaadjes. Heel gek, ik heb heel veel blaadjes van alles en nog wat, maar ik had geen echte herfstblaadjes. Op onze vakantie met mijn ouders had ik wel met een setje van mijn moeder heel veel blaadjes gestanst. Maar die heb ik dus niet zelf. En deze vond ik wel leuk omdat je zoveel verschillende formaatjes hebt, zoals je wel ziet. En ik heb ze even voor jullie uitgestanst. Ik heb ze hier in het bakje liggen. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. En hij stanst dus ook heel voorzichtig, heel oppervlakkig de nerfjes ermee in. Wel heel fijntjes, maar het is niet een heel diep relief. Dat niet. Ik vind het prima zo en ik denk dat ik ze zeker heel veel ga gebruiken. Superleuk zijn ze. Dus dat is deze. En de tweede stanzenset is een set voor een trui. Want ik was al heel lang op zoek naar de foute kersttruien stanzenset van Action. Maar nee, er is niet meer aan te komen gewoon. Waar ik ook kijk, nergens. Ik dacht, nou, dan ga ik maar gewoon op Temu kijken voor een set. En ik vond er één, die was niet speciaal voor de kerst, maar eigenlijk voor Valentijnsdag. Maar we hebben natuurlijk allemaal genoeg stansjes om die truitjes aan te kleden in elk thema wat je maar wil. Kijk, het is deze. Super schattig vond ik hem. Je krijgt dus de trui, maar dat niet alleen. Er is ook een heel leuk hangertje bij. De stansjes voor de kraag, voor de mouwtjes en voor de boord. En er zit een heel leuk hart bij waarmee je het dus kunt versieren. Ik heb een Valentijnversie gemaakt, dus zoals de stanzenset is gekomen. Kijk, dat is deze. Wat je dan doet, is je doet eerst deze hanger erin schuiven. En dan plak je pas dit halsje erop. Want dit valt precies binnen. Kijk, als ik het hier op de stans... Het halsje valt hier precies binnen. Dus als je het hangertje wil gebruiken, moet je die er eerst in doen. En dan daar overheen het halsje plakken. En dan plak je het hangertje eigenlijk gelijk mee vast. Dus dat is deze. Superleuk voor de Valentijn inderdaad bijvoorbeeld. En ik maakte ook nog even een hele simpele kerstversie door een geponste sneeuwvlok erop te maken. Nou, en met kleine standjes van candy canes, van zuurstokjes, kerstballetjes, noem het maar op. Kun je er dus heel eenvoudig zelf kersttruitjes van maken, foute kersttruitjes. Dus dat was deze. Dat was de tweede standaardset, is ook de laatste. En verder heb ik ook nog, daar was ik ook echt heel blij mee, want het resultaat is me 100% meegevallen. Ik kocht 2 3D embossing folders. Je weet wel, de 3D embossing folders die zijn echt wel behoorlijk aan de prijs, zoals jullie wel weten.
En ja, ik vind ze geweldig. Ik heb er een aantal van spellbinders, maar ja, die kosten wat, hè. En ik zag op Temu dus deze. Deze is niet voor de kerst. Het is gewoon een blaadjesembossing folder. En toen die binnenkwam dacht ik, nou, ik weet het niet. Als ik zo kijk hoe diep het gaat zijn. Ik heb een spellbinders platinum. Ik kon hem niet op de normale sandwicher doorhalen. Zoals ik mijn 3D embossing folders van spellbinders door mijn machine haal. Maar met alleen de basisplaat en een embossing matje van mijn oude stansmachine. Of van de spellbinders platinum. Deed hij het wel. En uiteindelijk vind ik het ook nog gewoon heel erg mooi. Kijk toch eens hoe gaaf. Best een heel mooi relief. Het is echt wel meer relief als bij 2D. Is het echt 3D? Weet ik niet. Maar voor mij echt ruim voldoende. En ik vind hem super mooi om ja, eigenlijk het hele jaar door te gebruiken. Dus uiteindelijk heel erg blij met deze aankoop. En ik kocht natuurlijk ook nog één in een kerstversie. En dat is deze. Want ik had er nog geen met een... Hoe noem je dat? Ja, deze. Met de hulsblaadjes en de besjes. Bij deze dacht ik al, ja, het is wel iets meer relief in mijn idee. Ik ben heel benieuwd hoe deze het gaat doen. En ja, ik denk niet dat ik het jullie moet vertellen. Jullie zullen het waarschijnlijk wel weten. Maar als je gaat werken met een 3D embossing folder, is het dus wel de bedoeling dat je je papier nat maakt. Je kunt dat heel voorzichtig sprayen. Ik doe dat nooit. Ik gebruik altijd een babydoekje waar ik heel voorzichtig over de voor- en achterkant van mijn papier heen ga. En dan emboss ik hem en dan krijg je een, ja, een goede, zonder breukjes, zeg maar, afdruk van je embossing folder. En dit is dus degene zoals die eruit komt. En ja, super veel relief toch? Ook erg blij mee. Ik vind hem heel mooi en geen spijt van deze aankoop. Dat was dan mijn aankopen van Temu. Dan ben ik ook nog even bij de Action geweest van de week, zoals ik al zei. Het enige wat ik daar kocht is een nieuwe planner voor volgend jaar. Allemaal leuke dingetjes op de planning de komende tijd. En dat zal echt wel een volgend jaar gaan doorlopen. Dus ik dacht, ik moet gewoon een fijne planner hebben die ik op mijn bureau kan leggen hier. En er dan ook werkelijk in kijken, Brigitta. Dat is altijd nog een dingetje. Maar ik heb zoveel dingetjes eigenlijk al wel heel het jaar langs elkaar heen lopen. Hè, met samenwerking op YouTube, voor Carolijn natuurlijk, noem maar op. En dan kan ik het allemaal een beetje bijhouden. En mijn kaars, mijn huurkaars was op. Ik had deze, die was heerlijk, maar die hebben ze niet meer. Die was van vorig jaar, Winter Spice. En die heb ik opgemaakt van de week. En nu zag ik deze, eucalyptus. Nou, dat vind ik ook altijd heel erg lekker ruiken. Dus dat gaat de volgende zijn voor op mijn knutselkamer. En dat was alles al van de Action. Laat ik jullie eventjes tussendoor nog wat leuke ATC-kaartjes zien die ik heb ontvangen. Voor de swap van Carolijn. Deze maand hadden we in de Facebookgroep het thema bloemen. Mijn ATC-kaartjes laat ik jullie zien in een aparte video. Die is of al online geweest, dan link ik hem even. Of hij komt ergens de komende dagen. Maar natuurlijk kreeg ik er ook drie terug. En die wil ik jullie graag laten zien. Deze is van Helga. Ik zie dat ze hier dus de nieuwe stanzenset van de Snow Globes heeft gebruikt van Carolijn. Gecombineerd met hele mooie fijne bloemenstandjes. Ik denk van spellbinders. En het tekstje voor jou, dat is ook weer van Carlijn. Superleuk, dankjewel Helga. Dan heb ik ook deze ontvangen, die is van Nikita. En ik herken hier een heel schattig bijtje van Marianne Design. Die ze heeft geplakt op een heel leuk formaat ATC kaartje. Ik vind het echt leuk met deze afgeronde hoekjes naar binnen. Superleuk idee, nooit eerder gezien op een ATC kaartje. Gecombineerd met mooie bloemen en kijk hoe gaaf het papier is wat ze heeft gebruikt. Echt een schatje, dus dat was deze. En dan de laatste is deze en ik vind hem geweldig. Ik zie hier een gestenselde achtergrond en heel veel mooie gestanste bloemen met een beetje funky papier, zeg maar. Ik herken deze als spellbindersbloemen. Houd ik natuurlijk ook enorm van, zoals jullie wel weten. En deze is van Sanne Stoel. En ook deze is super mooi en ja, geweldige aanvullingen op mijn ATC-collectie, die langzaamaan aan het groeien is door deze maandelijkse swap. Dus dat was dat. En dan gaan we nu verder naar het laatste stukje van deze video. Klein momentje, ik doe even de deur wat beter dicht. Ik film namelijk deze video op een donderdagavond dat er code geel is afgegeven en het onwijs raast buiten. Het waait super hard. En het badkamerraam staat open. En dan begint alles te klepperen als je niet oplet, als ze de deur openlaten. Dus ja,
Maar ik moest wel even luchten als iedereen gedoucht heeft natuurlijk. Het waait echt super hard. En ik moet straks nog mijn dochter halen op het werk in Berkelenschot. Dus ik moet er ook nog door zelfs. Dus helaas voor mij. Maar ja, ik zal het nogmaals moeten trotseren. Maar we gaan weer verder. We blijven bij de les. Ik heb nog meer aankopen. Zoals ik al zei, ben ik afgelopen zaterdag naar een winkel geweest in Breda. Freubelle. Ze zitten nog niet zo lang, vanaf september pas, in de Nieuw-Ginnekenstraat in Breda. Ik heb ze online ontdekt, want ze hebben ook een webshop, een paar weken geleden. En ik was heel blij om te zien dat ze ook een fysieke winkel hadden. Want bij mij in de buurt, ik woon in Dongen, mogen jullie wel weten, in Brabant, zitten er niet zoveel fysieke knutselwinkels meer. En al helemaal geen winkels die dus onder andere een aantal van mijn favoriete merken verkopen. Caroline natuurlijk, maar ook spelbinders bijvoorbeeld, kom ik hier in de buurt heel moeilijk aan. Online wel, maar ja. En ook wat andere merken. En ik vind het super fijn als ik gewoon zelf naar een winkel kan gaan en fysiek iets kan bestellen. Wat verder daar is uitgekomen uit dat supergezellige bezoek, is dat we samen een samenwerking aangaan. Ik ben daar ook naartoe gegaan uit naam van Caroline natuurlijk, met wat voorbeeldjes om Caroline daar te promoten en om wat te laten zien, omdat hun ook Caroline verkopen en daarin enorm mee willen gaan uitbreiden. En ja, na aanleiding van dat superleuke bezoek komt er een workshop bij hun in de winkel, een fysieke workshop, die wordt gegeven door ondergetekende. Voor het allereerst ga ik dus een echte workshop geven. Ik deed dat in het verleden wel eens voor vriendinnen, maar nog nooit voor, ja, tussen aanhalingstekens, vreemde mensen. En ja, we zijn samen overeengekomen dat ik daar op 25 november hun eerste en mijn eerste workshop ga geven. Een hele mooie kaart met een wegseal, met spulletjes van Caroline. En ja, ik ben er super blij mee. Johan en Ingrid zijn hele aardige mensen, we hadden echt wel gelijk een klik. En ja, het voelde gelijk goed en ja, we durven het samen aan om daarmee te beginnen. Dus ja, heel erg blij mee en hou mijn kanaal en mijn Instagram in de gaten voor wat meer informatie. En natuurlijk laat ik ook foto's zien, et cetera. Maar ja, ik kan natuurlijk niet een winkel in lopen en dan niks meenemen. Want ze hadden, zoals ik al zei, mijn favoriete merk spelbinders buiten mijn Caroline. Ja. Ik gebruik natuurlijk heel veel Caroline, is mijn favoriete merk, maar spelbinders staat op gelijke hoogte op nummer 1. Ik kreeg een heel lief tasje mee voor mijn spulletjes. Deze is van Tombow, een stoffen tas, super handig. Ik kan hem dit weekend al gebruiken, want ik ga aanstaande zaterdag naar de Crea doen. Voor het allereerst, super leuk, ik heb er zoveel zin in. Ik ben tot nu toe alleen maar in Den Bosch naar de beurzen geweest en nu ga ik met een vriendin. En met Ellen uit het promoteam van Caroline gezellig een dagje naar de Crea doe. En dan kan ik deze weer eens gebruiken als ik nog aankopen mocht doen daar. En zoals ik al zei, ja, deze kon ik niet laten liggen. Deze heb ik al zo vaak gezien online en ik vind het zo'n schatje. Uiteindelijk ben ik overstag gegaan en heb ik hem gekocht. Het is de Fidget Pudding van Spellbinders. De meesten zullen hem misschien wel herkennen. Het is een kinetic die, dus je kunt de beentjes laten wiebelen. Hoeft niet, maar kan wel. En ja, hoe schattig is deze. Ik kan echt niet wachten om hier weer kerstkaarten mee te gaan maken. Dus dat was die. En dan had Johan, de eigenaar van Freubelle, een van de twee, had zelf een hele mooie kaart in de winkel staan die hij had gemaakt met deze slimlijnmal van Marianne Design. Ik had hem eigenlijk nog niet gezien. En ja, het was gewoon een prachtig effect. Als je deze uitstanst in dezelfde kleur als je basiskaart, gaf echt een geweldige achtergrond. Die je voor kerst kunt gebruiken, maar ook wel voor, ja, voor de winter, vind ik. En zelfs eventueel, ja, het lijkt ook nog wel een beetje op bloemen. Dus ik denk dat ik deze een heel jaar door kan gaan gebruiken. Van de Silver Collection van Marianne Design. En het laatste wat ik kocht is glitterfoam. Ik vind dat super leuk om te gebruiken in combinatie met woordstandjes. Dan wil ik de schaduw graag van papier en het woordstandje in glitterfoam. Dat is super leuk. En ja, bij deze set van Leanne Creatief krijg je dus 10 A4 vellen. En ja, hier staan ze. Welke 3? Nou, ik zeg 10. Ja, 10. En deze kleuren zitten er allemaal in. Kijk hoe leuk. Leuk voor de kerst, maar ook voor alle andere dagen natuurlijk. En dan denk ik dat ik er doorheen ben. Ja, dit was eigenlijk alles wat ik jullie deze week kan laten zien. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden.
Nogmaals, houd de Facebookpagina van Freubelle en mijn social media in de gaten voor de workshop. Hij wordt deze week volgens mij aangekondigd. We beginnen met 4 plaatjes. Er kunnen maar 4 mensen meedoen om te beginnen uit te testen. En ja, ik heb er echt super veel zin in. Ik ga lekker aan de voorbereidingen beginnen. En ja, dan hoop ik toch op 25 november een aantal mensen te voorzien van veel informatie over waxzegels en daar een leuke kaart mee te maken. Dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. En laat even weten in de comments wat jullie de leukste aankoop vonden van deze week. En dan zie ik jullie graag terug in de volgende video. Groetjes!